ook al, hè? Dat heb ik gezien. Van de Struis. Holly van de Struis. Bart van de Karton. Zie jij? En Dennis van Local. En Luc van Hallo Maastricht. Mag ik die hij naar voren alsjeblieft? Geef hem een plaats. Luc, Dennis. Wat gaat er gebeuren? Hier, goedemiddag. Voorzien en BR heb ik opgeroepen voor een bedenkelijk moment. We kennen allemaal een weekendtribunaal. En we hebben besloten dat voor dit jaar het laatste weekendtribunaal houden in de streek. Oei, oei, nee, komen die nieuwe? Wordt gedagvaard. En dat is de groep Maastrichter Brandslag. En dan hebben we ons een aantal uitgepikt die normaal de belangstelling ook niet moeten weten. Om de gedraagde baan te vullen. Dus hier hebben we de dagvaarding. En die willen we het voorlezen. En zo meteen krijg je die uitgereikt. En dan zien we reageren op dag en plaats. Ik wens u erg veel succes. Flauwekul. Dat is echt niet uniek. Klopt niet. Dat is niet waar. Veer is gelogen. Wat vindt u van 5? Onbegrijpelijk. Dat wordt een niet-ontvankelijkheid, dat is onbegrijpelijk. Zelf zit wel gaan één, dan moeten we ons best wel doen. Ja. Dus gelogen, overdreven, dat klopt niet. En wat hebben we nog? Die worden alle twee onbegrijpelijk. Onbegrijpelijk. Dat wordt een gave niet-ontvankelijkheid. En hij zit wel gaan heen, maar dat is niet erg. Kom er maar weg, ja. Dus, redelijk gerne.